Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Familie en vrienden namen gisteren afscheid van bijna 200 vertrekkende beurzalen. De jongeren gaan in Nederland studeren met een beurs van de Stichting Studiefinanciering Curaçao. Zoals elk jaar is het afscheid van de beurzalen emotioneel. Het afscheid was dit jaar iets anders dan voorgaande jaren, omdat vanwege het nieuwe normaal er geen afscheid kon worden genomen in de vertrekhal. Het aantal actieve coronabesmettingen op Sint Maarten stijgt snel. Zondag waren in totaal 36 gevallen bevestigd. 2 dagen eerder waren er nog maar 18 actieve gevallen. Van de 36 patiënten zitten er 35 thuis in isolatie. 1 persoon is opgenomen in het ziekenhuis. Minister van Volksgezondheid Richard Panneflek noemt de stijging zorgwekkend. Het is inmiddels op Sint Maarten verplicht gesteld om mondkapjes te dragen. Minister Panneflek stelt dat er ook wordt gewerkt aan een wet om mondkapjes in publieke ruimtes verplicht te stellen. Ook moeten de mensen zich strikter houden aan sociale afstand en zoveel mogelijk de handen wassen, aldus Panneflek. Als gevolg van de snelle stijging van het aantal coronagevallen op Sint Maarten is er momenteel geen vliegverkeer tussen Curaçao en Sint Maarten. En dat brengt de Curaçaose luchtvaartmaatschappij Jet Air in problemen. Dat heeft directeur Arturo Ribeiro gezegd. Alle vliegtuigen van Jet Air staan aan de grond, want de normale bestemmingen van de luchtvaartmaatschappij zijn allemaal gesloten door de coronamaatregelen. 14 organisaties van het Curaçaose bedrijfsleven hebben een brief gestuurd aan minister-president Eugène Ruggenaat. In die brief dringen ze erop aan dat Curaçao akkoord gaat met het plan van Nederland om de komende jaren 500 miljoen euro te investeren in de economieën van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Ruggenaat vindt dat Nederland met het plan de autonomie van Curaçao aantast. De organisaties die de brief hebben geschreven vertegenwoordigen een groot deel van het Curaçaose bedrijfsleven. Het gaat onder meer om de Kamer van Koophandel en de Vereniging van Supermarkten en Pomphouders. Ze stellen dat autonomie de maag niet vult en willen dat Curaçao zo snel mogelijk de hulp gewoon aanneemt. Sociedad Bolivariana de Curaçao heeft afgelopen vrijdag eer betoond aan Dr. Izzy Gerstenbloed. Ze bedankten hem voor zijn magnifieke werk dat ervoor heeft gezorgd dat er geen grote coronaverspreiding op Curaçao heeft plaatsgevonden. Volgens de organisatie is Dr. Gerstenbloed nu alvast de man van het jaar op Curaçao. De Curaçaose honkballer Didi Gregorius doet het goed bij zijn nieuwe team, de Philadelphia Phillies. In de eerste 3 wedstrijden heeft hij 2 homeruns geslagen en daarmee heeft hij indruk gemaakt bij de Phillies, zo schrijft de Extra vandaag. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.